Beeg blief beeg, vooral als er wat te vieren valt. Het dorp, dat alles 2 keer heet, loopt massaal uit als schutterie Eendracht Papenhoven in 2013 in Stramprooi het OLS wint. Het Oud-Limburg Schuttersfeest. Een jaarlijks treffen van zo'n 150 gildes en schutterieën uit Belgisch en Nederlands Limburg. Een gans jaar is het volgende OLS door de schutterie met honderden vrijwilligers voorbereid. En als het dan zoiets is, loopt een Brammert, de plek van de schutterswei in Papenhoven, vol. En opnieuw gaat het om dat ene ding, de num. Terwijl de loeie keugel de log invliegen en de bulkes eind voor eind vallen, steekt Eendracht de hand uit de mouwen. Want meischeten zit er dit jaar niet in voor de schutterie die in 1874 is opgericht en ook nog eens op de dag dat koning Willem III zijn 25-jarig koningschap aan het vieren was. En zo kreeg Beeg, neven 2 kerken, 2 hermenieën, ook nog eens 2 schutterieën. Want schutterie het Heilig Kruis was er al zeker in het jaar 1673. Als op de tweede dag van het scheten, het zogenaamde kavelen, tegen de avond nog altijd geen winnaar bekend is, wordt het te duister om verder te gaan. Regels zijn regels, zeker in de schutterswereld. Dus werd er besloten om de volgende morgen om 11 uur verder te gaan. Ik snap dat je dat... Wij vinden dat zelf namelijk ook vreselijk. Maar het staat precies beschreven in onze eigen regels. En wij willen niet dat de schutterie het metmaakt. 2 die er nou nog staan, van Maasneel en van Maasmechelen, dat die de wedstrijd moeten voorzetten op een manier die niet reglementair is. Dus moeten wij, conform de reglementen, besluiten om morgen verder te gaan. Twee schutterieën zien nog in de race voor de winst. Het is vandaag Nederland-België. Het zestal van Sint-Urbanus Maasniel uit de gemeente Remund tegen de 6 van Sint-Monulfus en Gondolfus uit Maasmechelen. We zien op deze zondag ten 13e juli nog geen 10 minuten aan het scheten en dan mis Maasmechelen, het bulken. Maasniel, ofwel Neel, heeft nou alles in eigen hand. Incoming! Annie! Ja, bijna. Hoe moet ik zeggen? Jongens, bedankt op mijn jubileum. Op mijn jubileum. Alle bulkes raak. Neel wint het OLS. Voor het allereerst in de lange OLS-historie. Dus ik weet de eerste keer, maar het is niet te beschrijven. Het is gewoon niet te beschrijven wat in ding omgeet. Eigenlijk jongens, dit is fantastisch. We durfden er niet te druimen, het is stiekem toch gehoopt en dat het nu uitkomt. Het is onvoorstelbaar. Tronen van ongeluif bij de aanhang, kreten van blijdschap bij de leeën van de schutterie. De spanning van 3 dagen competitie komt er nu pas echt uit. En met dank aan Neel, het kleine Neel, kreeg de grote stad Remund nog 100 jaar wachten weer een oud Limburg schuttersfeest op het grondgebied.
Ook in de dorp Masniel is het goede nieuws via de media doorgedrongen. Beervaten holen, vlaggen van de zolder en de kuster richting de kerkklokken sturen. Maar eerst in Papenhoven in de tent de huldiging. Natuurlijk in het chic, formeel, in het uniform, zoals het huurt. Sint Urbanus Masniel, compleet met trommelkorps, vaandel, marketensters en natuurlijk de manschappen. Allemaal de bühne op. En gij dit natuurlijk weer het bronzen symbool van de overwinning voor het zestal van Neel. Het beeldje gemaakt in 1991 door kunstenaar Teun Rosenburg uit Oost-Maarland. Tja, en voor Beeg zit het erop. Eendracht Papenhoven meug met de vrijwilligers gewoon opruimen. Neel neemt het stekske over. Goudtruc naar eigen hoes en haard. En de zuzet, Neel is Neel gebleven. Wie is 1959 nog gevochten samen met Liewe en Azerooi om als eindgemeente met een eigen raadhuis en burgemeester overeind te blijven. Maar dat mislukte. Anno 2014 is het een aparte kern met nog altijd de eigen vastelovensvereniging, de Philharmonie, een korfbal, handbal en voetbalclub. Het dorp mag dan langzaam maar zeker opgeslokt worden door de stadsgebouwen en de woonwijken van Remund. Vandaag toont het zijn dorpse samenhang, want iedereen is er. Neel is groots op de prestaties en het geluk van een kleine gemeenschap. Uitstappen doen we bij het Schutterslokaal, Café Het Dorp. Wie kent het ook anders? De tap gaat open en de num van hand tot hand. Masniel viert de overwinning, het behoren van de eerste plaats op het OLS 2014 wies in de late uurtjes.
En het besef dat er een hele hoop organisatie op de Neelse schouders leed, ja, dat komt pas morgen vroeg, als de wekker gaat.